je hun niks nijs als ik je zeg dat schrijven van keude verhalen mijn avontuur is. Maar dat ook vrouw door wat met vandaan het, is je van zo nooit bekend. Vrouw namelijk hebben ze van ons leutje beurels een dagboekje bijhouden van allerhande kinderlijke uitspraken. Een stuk of wat genevels doorover ben vervast al als een moorlaars komen. Maar nou is het zo dat vrouw ook geen af en toe als een inbrengwinkel bezuikt. Vandaar gevolgens dat ze al gedurig met een grunnigs boukje voor de dag komt. Ach, schierwerk, kost een scheet en ik heb weer wat lees op noorslagwerk. Onderhaans heb wel voor een jaar leeswerk aan bouwen en schrijverijtjes bij elkaar verzameld. Maar op mooi lezen zal er wel nooit van komen, ducht me. Ach, het is van zo'n kwestie van het hebben nooit. Af en toe komt ze met een boukje op stee, dat ik al in kaast heb. Maar nooit zo slim. Och, kan nader weer blieb met mogen. Maak voor mij eens een overzicht met alle titels. Hij ze tegen mij zegt. Vrouw is van Hoezoet een Drents zwaafkargie, dus tegen kader grunnersproten zit hij bij ons nooit in. Zo wilt dus wezen dat ze afgelopen donderdag op pad ging met een lijst van al tuddels die ik onderhaand al in kaast heb. Krap 20 minuten later ben boom met Keurwieken, telefoon. Ik heb hier 2 hele mooie boekjes voor jou van Simon Reker over Ede Staal. En ook nog een paar van Vrees Schrijber. Eentje gaat over stukjes in de krant of zoiets. Oh, en ze kosten maar weinig. Heb je die al? Ja, dat weet ik zo niet allemaal uit mijn hoofd. Ik ben in de tuin aan het werk. Je hebt toch die lijst bij je? Oh ja, is ook zo. Nou, ik kom er wel uit hoor. Ik vind vast wel wat. Dag, tot straks. En ik neem wel even een lekkere pizza mee of zo. 5:15. Autodeur klapt dicht. Achterdeur gaat open. Schaat, wil je even helpen? Grote deus voor Bouken op tafel en Liest met allemaal vinkjes erbovenop. Kijk, ik was bij Utopia in Ten Boer en die Siebrand heeft de wereldoude Groninger boekjes. En och, hij was heel geschikt. Heeft er een mooi prijsje van gemaakt. Het is toch wel gemakkelijk hoor, zo'n lijst met al die titels welke je nog niet hebt. Nooit hebt?